1 tot en met 8. Genèse chapitre 12, verset 1 à 8. Genesis hoofdstuk 12, vers 1 tot en met 8. Et après, on va prendre Matthieu chapitre 6, 33. En daarna Mattheüs hoofdstuk 6, vers 33. Ici, la Bible nous dit que l'Éternel a dit à Abraham, va-t'en de ton pays et de ta patrie, de la maison de ton père et dans le pays que je te montrerai. Ici, c'est Dieu qui leur donne un ordre. Het is God die een orde geeft, een bevel. Il lui parle encore, je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Hij zegt, ik zal u groot maken en ik zal u Je zegenen. rendrai ton nom grand En ik zal uw naam groot et maken. tu seras une source de bénédiction. En u zult een bron zijn van zegeningen. Je bénirai ceux qui te béniront Ik zal zegenen wie u zal et zegenen. je bénirai ceux qui te maudiront. En ik zal vervloeken wie u zult vervloeken. Toutes les familles de la terre De hele familie van seront aarde bénies en toi. zullen gezegend zijn door u. Abraham partit Abraham ging, comme l'Éternel lui avait dit. zoals de Heer hem had gestuurd. Lot partit avec lui. Vertrok hij met zijn neef Lot. Abraham était âgé de 75 ans. Abraham was toen 75 jaar. Et lorsqu'il est sorti de Charan, Hij nam zijn vrouw Sarai. Charan. Abraham prit Sarai et sa femme et Lot, fils de son frère, avec tous les biens qu'il possédait, et le serviteur qu'il avait acquis à Charan, ils partirent pour aller dans le pays de Canaan. Ils arrivèrent au pays de Canaan. Abraham parcourut le pays jusqu'au lieu nommé Shichem, jusqu'au chêne de Morée, et les Cananéens étaient alors dans le pays. L'Éternel apparut à Abraham et dit, je donnerai ce pays à ta postérité. Abraham bâtit là un autel à l'Éternel qui lui était apparu. Il se transporta de là vers la montagne, à l'orient de Bethel, il dressa ses tentes, ayant Bethel à l'occident, Haï à l'orient. Il bâtit encore là un autel à l'Éternel, il invoqua le nom de l'Éternel. Amen. Matthieu chapitre 6, verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus tout. Amen. Acclamons la parole de l'Éternel. Applaudisseer voor het woord van God. Je vais prêcher sur le principe de la bénédiction de Dieu. Ik zal spreken over de principes van de zegening van de Heer. Qui enrichit. Dat ons rijker maakt. Le principe De principe. dans tout ce que nous faisons dans la vie, In alles wat wij doen in onze leven. il n'y a que le principe. Er zijn principes. Un homme sans principe, c'est pas un homme qui peut aller loin. Een persoon zonder principe kan niet ver komen. C'est pour ça qu'il nous est demandé, Vandaar dat hij ons heeft gevraagd. dans tout ce que nous voulons bâtir ou construire, Dat alles waar we in willen bouwen. nous devons avoir ce qu'on appelle le principe dans la vie. Dat wij eerst principes moeten hebben in het leven. Si tu n'as pas de principe, Als u geen principes heeft. il te sera difficile Dan zal het heel moeilijk zijn. pour aller loin. Om ver te komen. Est-ce que vous m'écoutez? Luisteren wij. Amen. C'est que dans notre vie de tous les jours, Dat wil zeggen in onze dagelijkse tout est leven. bâti dans le principe. Alles is gebouwd in principes. Et ici, nous parlons sur le principe de la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. En hier spreken we over de principes van de Heer die ons zegent. Nous avons vu d'abord, premièrement, We hebben als eerst gezien Dieu qui va appeler un homme que j'ai utilisé ce texte pendant la conférence. dat de Heer een man gebruikte, de persoon die ik gebruikte tijdens de conferentie. Il appelle notre père Abraham. Hij roept onze vader Abraham. Et si nous pouvons faire ce qu'on a le décrit de cet homme, En als we dit persoon kunnen beschrijven. c'est un homme qui a vécu dans l'occultisme. Het is een persoon die heel erg in occultisme zat. Qui était à l'Iran de l'autre côté là-bas. En hij was in afgoderij, dus aan de andere kant. Il vivait mal. En hij leefde heel erg slecht. Mais la Bible dit que Dieu va faire son choix à cet homme. Maar de Bijbel zegt dat de Heer dit persoon heeft gekozen. Tel qu'il a fait pour nous.
Wat hij ook voor ons heeft gedaan. Il nous a choisis Hij heeft ons gekozen d'être ses enfants, om zijn kinderen te ses zijn. serviteurs. Zijn dienaren. C'est pour ça que vous allez voir dans la Bible, Het is vandaar dat u zult zien in de Bijbel. la première des choses qui précède, Dat het eerste wat wij zien. lorsque Dieu choisit une personne, Wanneer God iemand kiest. il appelle d'abord. Hij roept eerst die persoon. L'appel nous précède d'abord. Het is eerst de roeping. Mais vous verrez qu'après tout ce temps, We zullen zien in al die tijd. Dieu va d'abord marcher avec l'homme ou la femme en question. Dat de Heer met de man of vrouw zal Pour lui wandelen. prendre les principes de la vie. Om de principes te laten zien. Ook Comment van vivre leven. avec lui. En hoe u moet leven met Comment God. travailler avec Hoe lui. u moet werken met Comment God. faire avec lui. Hoe u moet doen met God. Et après, En daarna, lorsque Dieu va voir wanneer God zal zien que cette personne a la capacité, dat dit persoon de capaciteit a la heeft, volonté, het wil heeft elle a compris ce que lui veut, en begreep wie hij is. c'est alors que Dieu va venir après conclure ce qu'on appelle l'alliance. Het is daar waar het verbonden dan komt kijken. Entre l'alliance Tussen het verbond et l'appel, en het roeping c'est l'appel qui commence. is het de roeping die eerst begint. Où j'avais dit aussi dans la vie, Hoe ik ook had gezegd in het il y en a leven, aussi d'autres gens qui ont commencé le ministère à cause d'un appel. zijn er ook mensen die zijn begonnen met hun bediening door middel van de roeping. Sans que Dieu Zonder dat God conclut une alliance avec la personne. een verbontenis maakt met de persoon. Vous verrez que lorsqu'il a appelé Abraham, We zullen zien toen hij Abraham had geroepen. il va dire à Abraham, Hij zei tegen Abraham, je sors de ta patrie, ik kom, ga de la nation, dans la maison de ton père. uit het huis van uw vader, uit uw stad. Dieu God, va commencer à marcher avec Abraham. hij begon met Abraham te wandelen. Il a donné toutes sortes de promesses. Hij gaf allerlei Je beloften. rendrai ton nom grand. Ik zal uw naam groot Tu seras le maken. père de U multitudes. zal de vader zijn van Je bénirai ceux qui vermenigvuldiging. te béniront. Ik zal zegenen wie Je u zal maudirai zegenen. ceux qui te maudiront. Ik zal vervloeken wie u zult Il vervloeken. a montré même la partie de la terre qu'il lui donnera. Hij heeft zelfs laten zien wat hij hem zal Il geven. dit, Hij zei, il lui dit même que ta partie ou ta famille iront en esclavagisme. hij zei zo dat jouw familie in de slavernij Après zal 400 komen. ans, Na 400 jaren moi-même je vais les libérer. zal ik zelf hun gaan bevrijden. C'était des promesses. Het waren allemaal beloftes. Mais il fallait qu'Abraham Maar Abraham apprenne ce qu'on appelle le principe. moest principes hebben. Nous devons, Wij moeten, si nous voulons voir les succès als wij succesvol willen zijn ou la richesse, of rijk willen zijn, nous devons d'abord apprendre ce qu'on appelle le principe de la réussite, moeten we eerst de principes kennen om te slagen. le principe dans le mariage, Principes in het huwelijk. comment vivre avec un homme, avec une femme, Hoe u met een man of vrouw moet comment leven. devenir un responsable. Hoe u een verantwoordelijke kan zijn. Quand tu es déjà appelé au ministère, Wanneer u bent geroepen in bediening, tu ne peux pas vivre comme n'importe qui. dan kunt u niet zomaar leven met wie dan ook. Tu deviens une personne mise à part. Want dan bent u een persoon die apart is gezet. Jamais moi ça les balles à Kobe Tanzango. Na les balles na bona baba na bazo Tanzango. Parce que on détermine déjà que c'est déjà une personne mature Een persoon die volwassen is, et cet âge déjà op zo'n leeftijd, n'est plus là. Au moins que comme au Congo kunt u niet bepaalde dingen on doen. a fait devenir ça comme un sport, In Congo is het alsof het een sport is. ça on pourrait comprendre Dan kunnen we begrijpen. si tu le fais comme sport. Als God ervoor zorgt dat het een sport wordt. Alors lorsque Dieu a marché à Abraham, Toen God wandelde met il dit au Abraham, chapitre 17, arrête-toi. hij zei bij hoofdstuk 17, stop even hier. Maintenant va il dire Abraham, Ga tegen Abraham zeggen, si tu marches als u wandelt dans l'intégrité, in integerheid, je conclurai mon alliance avec toi. dan zal ik mijn verbontenis met u maken. Ça veut dire que Dieu, Dat wil il zeggen dat a appelé God, les disciples. hij riep de discipelen. Jésus était avec ses disciples. Jezus was samen met zijn discipelen. Hij riep Il a appelé Matthieu. Johannes, Il a appelé Matthäus, Pierre. Petrus. Mais à un moment donné, Op een gegeven moment il a marché avec eux.
wandelde hij Il samen met travaille hen. avec elle. Hij werkte met hun Elle samen. va dire, voici la coupe de mon alliance. En hij laat zien, kijk hier het teken van mijn Voici mon verbond. alliance. Kijk hier mijn Ça, verbond. c'est cette coupe, Het is met dit beker, c'est mon sang, mijn bloed. et ça, c'est mon corps. Dit is mijn lichaam. Mais il n'a pas commencé ça au début. Maar hij begon er niet mee in het Il y begin. a d'abord, Er is eerst, depuis l'appel bij de roeping, et l'alliance, verbontenis. il y a un temps qui est passé là-bas. Er is een tijd die daartussen speelt. Pour que le maître observe, Zodat de meester kan observeren. voit de quelle manière Kan zien op welke manier, ils vont réellement, bien aimé, prendre ces services à cœur. hoe ze dit dienst kunnen doen. Hoe ze hun verantwoordelijkheid kunnen nemen. Nous les chrétiens, nous n'avons pas besoin de la sémence. Wij christenen hebben het zaad niet nodig. Dieu God nous a donné déjà la sémence. heeft het ons al gegeven. Ephésiens chapitre 1, verset 3. Nous avons déjà la sémence. We hebben al het zaad. Ephésiens chapitre 1, verset 3, si je me trompe. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans le lieu céleste en Christ. C'est-à-dire que nous bénissons ici, l'apôtre Paul bénit déjà Dieu parce que Dat wil zeggen, apostel Paulus zegende de c'est Heer un hier Père al, responsable. omdat hij verantwoordelijk En was Jésus-Christ, in Jezus Christus. écoutez-moi, en Jésus, il y a pas In de Jezus. bénédiction en dehors de Christ. Er is geen zegening buiten Jezus. L'Église, De kerk, si nous voulons être bénis, als wij gezegend willen suivons zijn, les principes de Dieu. dan moeten wij de principes van God volgen. Cherchons à connaître le Christ. Dan moeten wij Christus kennen. Parce que ta bénédiction, Want uw zegening, ma bénédiction, mijn zegening, n'est pas dans la loi, is niet in het wet, n'est pas dans les choses, d'autres choses, niet in andere dingen, mais en Christ. maar in Christus. Christ, Christus, c'est notre source. hij is onze bron. Avant de connaître tout ce que nous voulons, Dus voordat u gaat willen nous weten devons wat de rest connaître is, notre source. moeten we eerst onze bron Parce que kennen. nous avons été bénis Want wij zijn gezegend en Christ in Christus. de toutes sortes de bénédictions. In allerlei soorten zegeningen. Ça veut dire quoi? Wat wil dat Dès que zeggen? nous sommes là tous, Hoe we hier met z'n allen zijn. Dieu, God, dans ses projets, in zijn dingen. il t'a pas créé Hij heeft u niet pour que geschapen, tu sois un homme qui dépend des autres. zodat u een persoon bent die afhankelijk is van van mensen. In zijn gedachten Johnson, faut yo ozala ambassadeur na yo. moet u zijn ambassadeur zijn. Tango nzamba amona yo, Wanneer de Heer u ziet, amona azo refléter gloire na ye. hij reflecteert zijn Parce glorie. que Dieu est esprit. Want God is geest. L'esprit n'a pas le corps. Geest heeft geen lichaam. Il y a des fois ça porte le corps. Soms draagt het een Dieu lichaam. a que de mains nos mains, Maar hij heeft alleen in onze a que de handen pieds nos pieds, a que la bouche que nos bouches. ons mond. C'est quand il faut qu'il parle à l'homme, Dus als hij wil spreken in où een il veut mens, faire éclater sa gloire, of als hij zijn glorie wil laten c'est zien, alors qu'il utilise l'homme. het is daar waar hij de mens Mais gebruikt. lui, il n'a pas le corps. Maar hij heeft geen lichaam. Il est esprit. Hij is geest. Maintenant, pour que sa gloire soit connue dans la vie, Maar dat zijn glorie erkend mag zijn in et la ons bénédiction leven. de l'Éternel enrichit. En dat de zegening van de Heer ons Dieu ne rijkvol prendra maakt. pas un arbre, non. Hij zal geen Parce boom que nemen. lors de la création, Want op de tijd van de quand Dieu creatie, créait toutes choses, toen de Heer alles had il a geschapen, créé, il a dit que le ciel soit, hij zei laat de et, Heer et er que la zijn. terre, il a tout dit. Hij heeft alles Mais lorsqu'il gezegd. est arrivé à l'homme, Maar toen het bij de mens kwam, Dieu a changé de phrase. de Heer heeft het Des connotations. veranderd. Hij zei, Former l'homme à notre image. laten we de mens vormen in En onze d'autres termes, evenbeeld. qu'il soit comme nous, Dus dat hij als ons qu'il mag zijn. reproduise comme nous, Dat hij ons mag qu'il zijn. domine comme Dat nous, hij mag domineren net qu'il als ons. commande comme nous, Dat hij mag vragen, qu'il bevelen net requiert als ons. comme nous. Dat hij mag scheppen net als ons. Schapen. Scheppen. Vous comprenez l'idée de Dieu? Amen. Yango nde makanisi na Nzambe falo. Dat zijn de gedachten van de Heer. C'est pour cela 82 psaumes nous dit ceci. Daarom in Psalmen wordt er gezegd, Pourquoi mourrez-vous comme des hommes waarom sterven jullie als mensen, alors que vous êtes des dieux? terwijl jullie goden zijn?
Pourquoi Dieu nous appelle le Dieu? Waarom noemt God ons goden? Vous êtes des petits dieux. We zijn kleine Parce goden. que Dieu a pris sa sémence. Want de Heer heeft zijn zaad genomen. Il a mis ça en nous. Hij heeft het in ons geplaatst. C'est alors, Het is daar en réalité, Job dit, dat eigenlijk in realiteit en Job réalité, zegt dans l'homme, c'est l'esprit. dat in de mens eigenlijk De het quel geest esprit is. dont on parle? Maar over welke geest On parle de spreken l'esprit de wij? Dieu. We spreken over de geest van God. Amen. En réalité, nous sommes mon Nzambe. In realiteit ben je een mensgod. Si tu pourrais reconnaître ton identité, Als je uw identiteit kent, tu ne permets pas à n'importe quoi ou à n'importe qui de s'abuser de ta vie. dan zou u niet toelaten dat iemand met uw leven kan spelen. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreek ik tot iemand? Nazo Carmen, Nayo Nde, Tchèque, U, Nanda. amen lijkt alsof het thuis is gebleven. Alléluia. Halleluja. Sikoyo biso tona besoin sous sa sémence c'était. Maar wij hebben het zaad niet meer nodig. Yohan tona besoin ba fruit. We hebben Parce que vruchten c'est pas nodig. selon na makat na biso. Want het zaad die in ons Il is, faut te produire. moeten we juist produceren op dit moment. Nakamo kabandimi oka Nzambe pesanga sémence Nzambe Ik naza ben na heel pot. verbaasd Nzambe déjà le met Seigneur que Zeg je God, produise les Dat we choses mag produceren selon la modèle que tu nous as montré. volgens het model Le dat je modèle hebt que tu laten nous as zien. montré. Volgens uw voorbeeld. Nous devons reproduire. We moeten reproduceren. Jésus a dit le fils que fait que ce qu'il a vu que son père fait. De zoon doet alles wat hij ziet bij Abi de mwana vader. salaka wa mwana po tata na salaka. Een zoon doet alles wat hij ziet bij zijn vader. Et Jésus a dit aussi, En Jezus heeft ook vous verrez gezegd, des grands miracles jullie zullen grote que wonderen moi doen. Christ je n'ai pas fait. Wat ik zelfs Christus niet heb gedaan. En d'autres termes, Dus in andere vous termen. avez la même capacité que moi. Jullie hebben dezelfde capaciteit als ik Jezus. Il nous a aimés de la même amour qu'il a aimé Hij Christ. heeft van ons gehouden zoals hij van Christus heeft gehouden. Tout, que ce soit l'amour, Ook al is het que ce liefde soit l'affection, of de liefde. Dieu n'a pas diminué cela. De Heer heeft dat niet verminderd. Il nous a mesuré de la même mesure. Hij meet ons op hetzelfde. Mais pourquoi Maar waarom? nous n'arrivons pas à matérialiser Lukt het ons niet om te cette materialiseren richesse? die rijkdom? Nous sommes câblés dans le dette, We zijn zo erg in schulden, câblés dans les problèmes. zo erg in problemen. Pourquoi? Waarom? On va revenir. We zullen daarop terugkomen. Remettez Matthieu chapitre 6. Matthäus hoofdstuk 6, 33. 33. Nous ne pouvons pas d'abord commencer à cela au matériel. We kunnen niet beginnen bij het materiaal, Mais nous devons d'abord commencer ici. maar we moeten eerst daar beginnen. Ça, c'est la clé d'abord. Dat is het sleutel. Cherchez premièrement Dus zoek eerst le royaume. het rijkdom. Ça, je ne vais pas aller en théologie. Qu'est-ce que le royaume? Wat C'est la is de volonté de rijkdom? Dieu. Dus de wil van God. Om het zo even kort te zeggen. Vivre selon sa volonté. Leven volgens zijn Dans les wil. sphères de Dieu. Dus in Gods Vivre dans wil. l'environnement de Dieu. In Gods omgeving Vivre dans leven. la volonté ou dans la présence de Dieu. Of in Gods Nous aanwezigheid devons d'abord leven. chercher lui. We moeten eerst hem Parce zoeken. qu'au lieu de chercher les produits, Want eerst, nous devons d'abord chercher les producteurs. in plaats dat we de product zoeken, moeten we producent Si nous résistons d'abord premièrement Want als u zal de slagen chercher sa volonté, om zijn wil te le zien, royaume de Dieu, de koninkrijk c'est van pour ça God. lorsque Christ est venu sur la terre, Dus daarom toen Christus was il gekomen op dira aux gens aarde, et à ses hij disciples, zei tegen zijn discipelen, le royaume de Dieu de koninkrijk van est God au milieu de vous. is midden in jullie. Je suis là. Ik ben hier. Quand nous cherchons Christ, Wanneer wij Christus zoeken, celui qui est la volonté parfaite de Dieu, hij die het perfecte wil is van God, nous avons déjà la bénédiction. dan hebben we al onze zegeningen. Vous comprenez? Vous cherchez beaucoup de choses. Wij zoeken heel veel dingen. Voilà, c'est pour cela qu'on t'attend. Daarom zijn we heel vaak aan het On twijfelen. fait des efforts pour réussir. Wij doen dingen met onze eigen kracht om te slagen. Tout simplement, Simpelweg. nous pensons que nous allons réussir selon notre modèle. Wij denken dat we zullen slagen volgens ons eigen model. Non, Nee, c'est lui
Het is Hij. C'est pour cela quand on parle sur le principe de la foi, Daarom wanneer we spreken over het principe van het l'apôtre geloof, Paul dit, ayons les regards vers lui. apostel Paulus zegt laten we alleen onze ogen gericht Vers zijn qui? naar Vers Hem. la personne de Christ. Naar de persoon als persoon Christus. Surtout tellement Marie Yesu. Als we alleen naar Jezus zullen kijken, À comprendre que aux sous na plan BT. dan zullen we begrijpen dat we geen plan B zullen hebben. Ik kijk alleen naar u, omdat ik iemand anders heb. Ti papa de na opesa yo. Nee, ik zal Hoe niet tu denken, msate? maak je geen zorgen. Et na skype se peke na na mutute. Ik had al gezegd, ik heb niemand. Motema na nuse pa na yo. Mijn hart is alleen bij u. Et dans ce principe, In die principe fando lobi. gaat u zitten. Dan zegt u God. Madame la Israël ko ni place jour parce que na ko na Ik zal het beter zeggen dat hij ergens anders zit, want ik kan niet. principe, atteindre la plan BT. Want hij heeft geen principe, hij heeft ook geen plan Ali B. azotel la kaka. En kijkt alleen naar mij. Oh David a dit, Terwijl David c'est lui zegt, qui tourne ses regards vers lui. de persoon die naar zijn ogen alleen gericht heeft op Ne sera Christus, jamais couronné de honte. zal nooit schaamte kennen. Oui? Ça va comment? Alléluia. Amen. Il faut lire la Bible. Et quand on tourne ses regards, on va être rayonné de gloire. Wanneer we kijken naar, zullen we vol zijn met vreugde. Tu ne seras pas rayonné de tristesse. Niet met Parce que verdriet. la Bible dit dans Jérémie, Want de Bijbel zegt in maudit Jeremia, soit l'homme qui se confie à l'homme, wees vervloekt de persoon die vertrouwt op mais de béni mens. soit celui qui se confie à Maar l'éternel. wees gezegend de persoon die vertrouwen heeft op de Heer. L'homme peut mourir, Een mens kan sterven. l'homme peut faillir, Een mens kan l'homme peut falen. changer. Een mens kan Au cours veranderen. des années, l'homme peut changer. Een mens kan Ton mari peut veranderen. changer, Die ta man femme. of vrouw kan veranderen. Ils sont des hommes versatiles. Mensen kunnen veranderen. Mais Dieu seul ne change. Maar het is God die nooit verandert. Quand on dit, Wanneer we il zeggen, ne change pas, il est le même hier hij aujourd'hui. verandert niet, hij is hetzelfde gisteren, vandaag en Est-ce que vous morgen. comprenez cela? Begrijpen we wat we zeggen? Les lois changent, Het wet verandert. les systèmes changent. Systemen veranderen. Mais le Dieu du ciel, Maar de Heere in de il reste hemel, le même. hij blijft hetzelfde. Le même qui opère avec eux, Het persoon die met hem il is, opère aussi avec eux. zal blijven werken met hem. Et la justice de Dieu, ce n'est pas notre justice, Het is niet ons, c'est la wij, justice à lui. maar het is die van hem. Nous ne sommes pas sauvés We zijn niet gered pour notre justice, voor onze eigen pour notre bestwil, bien-aimé, nos œuvres, voor onze eigen werk, mais par sa justice à lui. maar door hem zelf, door God zelf. Cherchez Christ. Laten we Christus zoeken. C'est alors que nous allons réussir. Ça, Het is daar waar we zullen slagen. on va revenir encore. Mais 1 Corinthiens chapitre 1, 30. Nous laissons celui qui est le producteur. Nous cherchons le produit. Or, c'est par lui que vous êtes en Jésus-Christ. Toujours en Jésus. En Jésus. En In Jezus. Oh, les chrétiens d'aujourd'hui. Vous laissez la bénédiction là. Lequel par Dieu, ça veut dire qu'en Jésus-Christ, par Dieu, a été fait pour nous. Ça veut dire que Dieu lui-même Dus we zeggen a fait God de Jésus hemzelf pour nous. heeft Jezus gegeven voor Commence ons. ici notre sagesse Daar is wijsheid, et notre justice. voor onze wijsheid Notre sanctification en rechtvaardigheid. et notre rédemption. Le dernier passage que j'ai raté dans la conférence de l'Église, c'est ça. Mais Dieu sait c'est pourquoi. Ça veut dire que sa justice, Dus zijn rechtvaardigheid is van hem. personne ne peut être sauvé. C'est pour ça que la Bible dit que lorsqu'il nous appelle, il appelle, Dus wanneer hij ons roept, et après quoi? wat komt er daarna? Il nous justifie Hij brengt ons et il nous rechtvaardig glorifie. en hij Il verheerlijkt dit ons. pas, quand il vous appelle, tu Hij te zegt niet wanneer justifies ons roept, toi-même. dat we het zelf moeten doen. Il doit te justifier. Hij moet zelf Lui-même, il dit, oh, rechtvaardig ma zijn. parole vous sanctifie. Mijn woord La maakt parole u que vous vol. avez entendue maintenant, vous Het avez woord dat u heeft sanctifié. gehoord. Het Il heeft dit, u je vous sanctifierai volgemaakt. dans Thessaloniciens. Ça veut dire que c'est Dieu qui nous sanctifie. Het wil zeggen, het is God die Mais ons comment? rechtvaardigt. Maar hoe? Lorsque nous regardons qu'à sa justice à nous. Wanneer we alleen naar hem kijken. Quand l'homme monte à comme il a bossé, beaucoup de temps on a bossé. Wanneer een persoon recht en juist wandelt. Et il le dit, même Wij une zeggen- nation, la nation, si les justes se multiplient, comment on dit quoi? Als ze rechtvaardigen met meerderheid zijn, wat gebeurt er C'est un dan? passage en Romanie. Si les Wat justes zegt se die multiplient vers? dans une nation, hein?
Une nation se lève à cause des justes, de la justice. Naast Même kan quand le juste est opstaan voor multiplié de dans le pays, rechtvaardigen. Zelfs als cette er nation meer doit être rechtvaardigen bénie. zijn, die natie moet gezegend zijn. Tel Kinshasa, quand les injustes se lèvent comme des koulouna, Als onrechtvaardige mensen opstaan, mensen zullen niet gerespecteerd worden. quand je vis l'image de cette femme Toen ik het beeld had gezien van deze vrouw, qui participe au concours de Majab, die op een wedstrijd ging, een zangwedstrijd, qu'on a saccagé la figure, je me suis dit, mais ik zei, quelle est cette nation? wat voor natie is dit? Que les gens doivent être comme ça. Dat mensen zo kunnen zijn. Prendre Nemen, machette, frapper sur een mes en iemand steken die levend is. Et cette personne ne vient pas dans un concert, il vient participer dans Een persoon heeft niet eens een concert gegeven, maar doet mee aan een wedstrijd. Gospel. Elle a resté avec cette cicatrice toute sa vie. En dus met die litteken voor altijd gebleven. Parce qu'il y a trop d'injustice. Want er zijn heel veel mensen die niet rechtvaardig zijn. Si nous voulons réussir dans la vie. Als we willen slagen in het leven, Mon frère, mijn broeder, il y en a des principes qui disent, er zijn principes. soyez fidèles dans les petites choses. Wees trouw in kleine dingen. Et je vous donnerai des grandes. En ik zal u grote dingen geven. Ce sont les principes de la vie. Dat is het principe van het leven. Quand tu appliques cela, Wanneer u dat doet, tu réussis dans la vie. dan zult u slagen in het Il leven. dit, sois fidèle dans les choses d'autrui. Wees trouw in andermans Et spullen. je te donnerai ce qui est le vôtre. En ik zal u geven wat van u is. Ce sont les principes de la vie Dat zijn de principes van het que leven. nous bafouons il y a des fois, Waar we soms niet eens naar omkijken. mais nous ne comprenons pas les conséquences de la vie. Maar we begrijpen niet de consequenties in het leven. Celui qui ne donne pas s'appauvrit. Een persoon die niet geeft is Mais la een main qui persoon die donne arm wordt. s'enrichit. Maar een hand Ce die sont les geeft wordt principes. rijk. Het zijn principes. À celui qui, comment dire, il y a tant de principes. Er zijn zoveel principes. Hein? À celui qu'on a beaucoup pardonné, Een persoon die vaak vergeven is, hein, il aimera aussi comment? Beaucoup. zal ook veel houden. Quand tu réalises tel que tu étais dans le péché, Als u realiseert hoe u was in les zonde, bêtises que tu as fait, de slechte dingen die u heeft gedaan, et que maintenant que Dieu t'a pardonné malgré tout ce que tu as fait, en dat God u heeft tu as vergeven met sorti alles avec wat u les heeft femmes gedaan. mariées, tu U as bent volé, met mensen Tu as gegaan, die détruit getrouwd la zijn, vie des autres. gestolen, Et tu te leven van dis, mensen verwoest. Déo, tu es mon fils. Maar de Heer zegt, u bent mijn zoon. Et quand tu vois maintenant une personne qui est à tes côtés, Wanneer u ziet een persoon qui a naast commis une u bêtise, tu dis non, non, die non, slechts non. heeft gedaan, u zegt nee. Là où le Seigneur m'a retiré, Waar de Heer mij eruit heeft ce qu'il a gehaald, fait de moi, wat hij van mij heeft je peux gedaan, que pardonner. kan ik alleen maar vergeven. Mais tu verras un chrétien, une chrétienne qui dit, n'aille jamais, pour la libre, il n'a jamais. Maar je zult zien een christen zeggen van, ik zal die persoon nooit vergeven. Il sera banni par la langue. Als die persoon in tongen begint te bidden. La vie est faite des principes. Het leven heeft principes. Que celui qui ne sème pas, Een persoon die niet zaait, ne moissonne. zal ook niet oogsten. Celui qui sème peu moissonnera comment? Een persoon die weinig Celui qui zaait, sème abondamment zal moissonnera weinig comment? oogsten. Een persoon die veel zaait, zal Nous veel avons tous ces oogsten. principes. We hebben allemaal principes. C'est pour ça que quelqu'un qui est, nous dans la Mojino, Vandaar een persoon die in de diepte is. il y en a d'autres poissons dans la mer, on ne peut pas les retrouver bien aimés au-dessus de la mer. Er zijn sommige vissen die u niet gelijk kunt vinden in het water. Il faut entrer Maar je moet in de diepte dans gaan. les profondeurs In de diepte. qu'on peut trouver. Om dat vis te kunnen Quand krijgen. Jésus est venu, Toen Jezus kwam, trop Pierre, hij vond Petrus. la nuit n'a pas pris quelque chose. Want in de nacht had hij niks gevonden. Parce que Pierre était au bord de la mer. Omdat Petrus bij de bodem was. Jésus va l'amener au milieu de la mer. Maar de Heer nam hem verder. Et ce que j'aime de Dieu, Maar wat ik hou van God, il a voulu d'abord faire ce que lui il avait besoin d'avoir. hij heeft eerst gedaan wat hij wou. Et après, quand il a fini de En Pierre, toen hij klaar was met il dit Petrus, maintenant jette ton filet hij zei, gooi u net nu in het water. au milieu. In het midden.
qu'on dit, Alles wat wij c'est zeggen, pour notre instruction. het is voor ons leven. Ne pense pas quand tu es dans la prière en ligne, tu es pour là pour le pasteur, non. U moet niet denken als u in een gebed bent, dat u daar bent voor de pastor. Het is voor uw C'est toi qui eigen es le leven. bénéficiaire. U bent degene die ervan zult leven. Van zult benutten. Notre avantage à nous, quand tout le monde est devenu juste, Wanneer iedereen juist is, on va prospérer tous. dan zullen we allemaal vooruit gaan. Mais le premier bénéficiaire, c'est toi. Maar de eerste persoon bent u. Il s'est fait lui. Notre justice, notre sanctuaire, notre rédemption. C'est-à-dire que même notre rédemption, au sommet de la vie, Dus zelfs hij heeft ons bevrijd. Jamais Nooit kan ik hoogmoedig zijn door middel van dit vers. Ik zal me nooit verheerlijken door dit vers. Want God heeft alleen alles gedaan. Hij verdient onze aanbidding of onze lofprijs. Hij verdient alles. Maar ten eerste weten wij dat wij allemaal gezegend zijn door middel van allerlei zegen. Niemand is vrijgezel. Zoals in de ark van Noah. Iedere persoon die was binnengetreden. Met hoeveel waren ze? Par couple, DD. Ze waren per koppel, 2-2. En d'autres termes, dus in een andere term, als u vrijgezel bent, is niet de wil van God. Quand il a créé le terre, il dit qu'à l'homme que non soit fécond, wees vruchtbaar, vermenigvuldig. La fécondité dont je laisse pas, ce n'est pas seulement des enfants. Waar Genesis over praat, zijn niet alleen maar de Il kinderen. veut que nous soyons féconds en tout ce que nous ferons. Maar hij wil dat wij vruchtbaar zijn in alles, alles vermenigvuldigen, met alles wat wij doen. On est déjà béni. Wij zijn al gezegend. J'aime cette maman-là qui disait dans sa prière. Ik hou van die moeder die zei in het gebed. Deze borsten zijn niet alleen maar om gesteund te worden, maar dit is gegeven om niet alleen zo openbaar te stellen, maar om mijn kind te voeden. Zij herinnerde aan God wat hij voor mij heeft gedaan. Dus mijn geboorte heeft nooit een kind gevoed. Dat is het doel van de borst. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui me comprend? Amen. Is er iemand die mij begrijpt? Il y a quelqu'un qui me comprend. Is er iemand die mij begrijpt? Non, Matthieu. Matthäus, hoofdstuk 6. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses nous seront données par discipline. Quand nous cherchons d'abord le royaume, als we eerst het koninkrijk van God zoeken, nous cherchons cette atmosphère, we zoeken het atmosfeer d'être en Christ, om in Christus te zijn, d'être des chrétiens, om christenen te zijn, d'appliquer la volonté du Père, om Gods wil in praktijk te zetten. vous verrez réellement que toute chose sera bonne, bien-aimé. Dan zullen we zien dat alles heel goed zal worden. Parce que dans le royaume de Dieu, il existe des principes, bien-aimés, qui régissent ce royaume. Want in de koninkrijk van God is alleen vreugde. Et tant que chrétiens, nous sommes enfants de Dieu, nous sommes soumis à ces principes. Als christenen zijn we onder zijn principes. Rien ne fait d'hasard. Niks is zomaar gedaan. Toute chose a été créée par Dieu. Alles is geschapen door God hemzelf. Il existe aussi ce qu'on appelle l'ordre des choses divines. Er zijn ook het orde die uit de hemel Que komt. Dieu a donné. Dat de Heer heeft Et nous gegeven. devons d'abord commencer par là. Waar wij eerst moeten beginnen. Mais on est en train de, comment dirais-je, de changer. Maar wij veranderen. L'obéissance entraîne des conséquences. Gehoorzaamheid heeft ook zijn Et consequenties. la désobéissance aussi. En ongehoorzaamheid ook. Genèse 12. Genesis hoofdstuk 12. Ça veut dire que tout doit commencer par le principe. Dus alles moet beginnen Dieu met parle à principes. Abraham,
De Heere sprak tot Il a Abraham. dit à Abraham, Hij zei tegen Abraham, il doit sortir. hij moet eruit. Il doit abandonner Hij moet des achterlaten. choses. Dingen. Ça veut dire que son père avait des moyens. Dus dat wil zeggen, zijn vader had al Il avait des maisons. had al huis. Il avait aussi d'autres choses qu'il avait Had déjà ook al gagnées. andere dingen die hij had Il avait des gekregen. amis. Had al vrienden. Il avait des fréquentations. Hij had alles wat hij om zich heen Mais had. subitement, quelqu'un qui va venir dans Maar sa vie, plotseling iemand die komt in zijn alors, leven il a longwa kende, en zegt ga weg. longwa na mboka na, Ga uit je stad. longwa na patrie na, Ga uit je stad. nanda wa tata na. Uit het huis van uw vader. Nga na kolakisha bisiko kokende. Ik zal u laten zien waar u naartoe moet gaan. Nga nza, Ik God. tika ba fréquentation wana. Laat alles achter. Nga na kopesa bami. Ik geef u nieuwe Tika vrienden. mosala wana. Laat dat werk. Nga na kopesa mosala. Ik zal u nieuwe werk geven. Nzambe. God. Yango na lesa nango ba. Maar dit is wat ik Tika. kinderen mee voed. Maar hij zegt Tika laat. copain wana. Laat die vriendje. Nzambe. Ik God. Na vivaka na sepelaka na bato baza na impudicité. Ik ben verblijd met mensen die juist Bima na wandelen. impudicité wana. Ga Nzambe uit. afutela nga ndako abi nga Nzambe. Maar Na God kofundela moto akufutela ndako kaka te. zal iemand Nee, sturen niet alleen met Abolibola huis voor u betalen, maar die ook werkelijk van u zal houden. Mais eloko azosenga na bo bima na. Maar wat hij eerst vraagt is ga eruit. Sors de cet orgueil. Kom uit deze hoogmoedigheid. Dans le principe de la vie, In de principes van het leven, l'orgueil précède la chute. een hoogmoedigheid brengt L'humilité falen précède quoi? en nederigheid Ce brengt sont des glorie. principes. Het zijn allemaal Et principes. la fois passée, je précise, la vie, c'est un choix. De vorige keer zei ik dat het leven een keuze is. Vos choix Een keus vont déterminer ce que vous serez demain. zal laten zien wie jullie morgen zullen Ou ce que zijn. nous serons demain. Of wie wij zullen zijn Si je morgen. vais une église Als ik leef in de remplie kerk, de gens vol met qui mensen amen, die amen et je zeggen. continue à chercher les prédications de bénédiction, les prédictions En dat ik zoek alleen de prediken lever les voor gens, zegening om mensen te laten wakker schudden. d'être aveugle avec le péché, Of om blind te zijn met de zondes. de laisser le désordre. Om het wanorde zo te laten. Mais le problème quoi? Wat zal het probleem dan zijn? Cela ne veut pas dire lorsque tu pars dans un méga church Het wil niet zeggen als je naar een mega grote kerk gaat, et que toi aussi tu seras béni. dat u ook gezegend zult Non, zijn. c'est pas ça. Dat is het niet. Parce que même dans le méga church, il y en a des gens qui sont pauvres. Want zelfs in de grote kerken zijn er mensen die arm zijn. Mais on peut être petit, Maar we kunnen klein zijn, mais si on est dans son royaume maar als we in zijn koninkrijk zijn et que son esprit est là, en zijn geest is daar aanwezig, ata naza lokola Elisabeth, ook al ben ik als Elisabeth, ata babenganga stérile, ook al noemen ze mij mais onvruchtbaar, lokola naza na crainte ya Nzambe, maar omdat ik de vrees heb van de Heer, otikaka mosala na Nzambe te. ik zal de werk van de Heer nooit Nayebi te un laten, jour want ik weet op een dag, akoya kotala ngai, hij zal mij akokota bezoeken, likambo na ngai. hij zal mijn probleem oplossen. Mwana mwasi oyo azalaki courbe, De vrouw die gebogen was, azalaki fidèle na kati ya synagogue, hij was trouw in de synagoge. et puis bayebaki déjà que En ze wisten allemaal roi al Salomo asi aloba, dat koning Salomo had gesproken. aloba na kati ya Ecclésiaste, Hij sprak in oyo de kerk, etengama oyo egumbama een kerk die gebogen ekoko was. kozala jamais redressé, Er werd gezegd, het kan nooit oyo terechtgezet ezanga bakoki worden. kotanga yango te. Wat mankeerde kan niet meer teruggeplaatst worden. Mais mwana mwasi wana Maar deze ntango vrouw, nyonso aka na église, elke keer wanneer ze me naar de kerk bandeko nde kwam, balobaka na ye, zoals haar okende familie kosalaka zei, nini kuna, wat ga je doen daar? okomona na yo eloko Je gaat daar toch change helemaal niks zien na veranderen. bwanya oyo ya Salomo Maar met de wijsheid oyo van akati ya likama Salomo, basi ya nduma mibale, hij die Soki het Salomo probleem had opgelost van de twee vrouwen met een kind. kendenge noko akolekisa ta na yo, Je gaat je tijd voor doen, zeggen epuis we. aloba lisusu oyo ezanga nog gezegd. bakokotanga yango te. Wat ze niet hebben, kan nooit gezegd worden. Namtu aloba roi Salomo, Wie heeft dat gezegd? De koning aka Salomo. Salomo te, Hij is alleen aza mwana ya Salomo, roi, maar hij is pe de van de akoma roi, koning. En hij is koning geworden. amokanisi na Israel. En hij is de koning van Israël. Na Israel maloba ya mokonzi mpo otelemela yango ya pasi. In Israël om tegen het woord van iemand te staan is heel moeilijk. Mwana mwasi wana vi na ye, Die vrouw heeft zijn eigen leven. la seule chose Het enige oyo abandaki kotala wat hij naar keek, ezalaka salite ya mabele. was alleen het viezigheid van het grond. Baninga nyonso batalaka biloko ya bato. Heel veel mensen kijken naar gezichten van Atalaka mensen. salite ya temple. Maar zij keek alleen maar naar de grond.
Alleen het slechte komt zij zien. Ze heeft nog nooit een lek gezien of in de verte même sa vision était limitée. haar visie Sa was vie était heel limitée. gelimiteerd. Quand tu regardes ta vie, Als u kijkt naar haar c'est là aussi de la leven, même manière. uw leven is misschien hetzelfde. Mais ce qui est conséquent, Maar wat het ergste is, cette femme, is dat deze vrouw, malgré toutes ces choses, ondanks alles, elle n'a jamais ze had nooit abandonné l'église. de kerk gelaten. Cette femme Deze vrouw avait toujours ces principes dans sa tête. had principes in haar hoofd. Que mototé aya que pas inaye. Dat niemand naar hem kan Que azuka kama komen boko pamba. en met lege handen kan terugkomen. Na mutu na ye ba kipati. In haar hoofd Rien. wist ze het. Même Zacharie. Zoals Zacharias Alors va quitter que moi ça c'est comme mukolo. had niet gezegd van zij Akoko zal tane oud, susute. zal niet meer baren. Parce que bénédiction nzamba lobeza nini. Want wat is de zegening? Wat Na is koke de na su straf? temple te. Ik ga niet meer Na naar de age to comme na tempel. monopole Met de seye. leeftijd die ik heb, Na kan na ik pose nog mwana. gekozen en ik Niet heb naar een ons kind naar nodig. reçoit. Wat kan ik nog meenemen? Nga Zacharie na uzasuni. Ik, Zacharias, wat kan ik nog meenemen? Mais Bible lobi, Maar de Bijbel il zegt, a été toujours fidèle dans le hij temps. was altijd trouw in de tempel. Il n'a jamais failli. Hij is nooit gaan falen. Sa fidélité n'est pas par rapport aux matériaux. Zijn trouwheid was niet voor het Sa fidélité materiaal. n'était pas par rapport aux choses qu'il cherchait. Trouwheid was niet voor Mais de le dingen die but hij de zocht. Zacharie, c'était le royaume. Maar het was het koninkrijk. Zacharie, c'est le royaume qu'il cherchait d'abord. Zacharias zocht eerst het koninkrijk. Servir l'Éternel. De Heer te dienen. Mais ces jours-là, Maar op die dag, c'était tout à coup. het was plotseling. Et ma prière dans ta En vie, mijn gebed in uw que ces leven jours-là arrivent. is dat die dag mag La Bible dit à komen. chaque jour suffit sa peine. Want elke dag, Tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. oh, u weet niet wat er op een Tu dag ne kan sais pas ce gebeuren. qu'aujourd'hui peut enfanter U dans ta weet vie. niet wat vandaag voor u gegeven kan Ne worden. perds pas l'espoir. Verlies uw hoop niet. L'espérance ne trompe jamais. Het hoop liegt nooit. Ne compare pas Dieu par rapport à ton âge. Ga de Heer niet vergelijken met je Non pas leeftijd. par rapport aux paroles des gens. Niet door wat mensen tegen Non u pas par zeggen. rapport aux réalités. Niet door middel van realiteit. Les réalités peuvent nous tromper. Realiteit kan Et surtout ons la in de dictature war du brengen. présent. Zelfs wat we nu Les zien. présents nous dictent. Want ze laten ons zien. Nous disent nous sommes obligés de vivre avec ça. En ze zeggen dat we bepaalde regels moeten leven. Mais Dieu est au-dessus de toutes ces Maar choses. God is boven al deze dingen. Les grands problèmes, nous ne sommes pas sérieux avec Dieu. Het grote probleem is, we zijn niet serieus. Soyons met God. sérieux avec Dieu. Laten we serieus zijn Je ne met suis God. pas un star devant vous. Ik ben geen ster voor Je ne u. cherche pas des mots Ik zoek geen pour woorden. venir, bien aimé, être comme un méga star. Om Non. als een grote ster J'ai te compris, zijn. j'ai toujours dit Seigneur. Ik heb begrepen en ik Même zeg si ces choses Heer. paraîtraient comme les petits enfants. Ook al lijkt het alsof het kleine Mais kinderen si tu le veux que je le dise à Als l'église, u wil dat ik het zeg in de dis-moi kerk, que je le dise. zeg mij zodat ik het kan zeggen. Parce que c'est ça qui sauvera. Want dat zal redden. Nous sommes déjà bénis. Wij zijn Vous al ne venez pas à l'église gezegend. pour chercher la We bénédiction. komen niet naar de kerk om zegen Lorsque te Dieu t'a créé, zoeken. Patricia, Want wanneer de Heer u heeft il t'a créé tel geschapen, que ton corps avec tous les organes. Hij heeft u geschapen met al uw Il ne organen. veut pas que tu te dépendes ailleurs. Hij wil niet dat u afhankelijk bent van Il buiten. doit préoccuper de ta vie dans tous les points. Hij wil voor u zorgen in alles. Parce que c'est lui qui t'a créé. Want hij die u heeft Il a geschapen. créé toutes choses de thé. Hij heeft twee dingen. Hij heeft altijd in het vermenigvuldigheid geschapen. Hoe u daar bent. U bent ook verantwoordelijk hoe u daar bent. Oza papa. U bent ook een vader. Nemoza oza Hoe mama. u daar bent, u bent ook een Parce que moeder. nzamba sala bantrai na vie na yo. Want de Heer heeft organen. Nemoza wana nzamba zo boza mutu oza Hoe mukila u daar te. bent, de Heer zijn bij het Eza hoofd na catégorie ya bato moko Er te. zijn geen categorieën Mais bato nyonso. van iedereen. Ah oui, je vous ai béni de toutes Hij sortes. zegt, hij heeft u gezegend. Mais met pourquoi alle ça zegen. ne matérialise Maar pas? waarom zien we het niet met onze Ce ogen? n'est pas la sorcellerie. Het is geen voodoo. C'est pas la sorcellerie. Het is niet voodoo. Nous ne respectons pas les principes. Wij respecteren de principes niet. La Bible dit que celui qui ne travaille pas mange non plus. De Bijbel zegt, de persoon die niet werkt, zal ook niet eten. Toi, tu ne veux pas travailler, comment tu veux manger? U wilt niet werken, hoe gaat u eten? Okanganza mukutawazika pamba.
U gaat misschien denken dat de Heer liegt. In Europa, zelfs iemand die gehandicapt is kan werken. U heeft geen reden. Zoals een blinde. Ik zie Mongolen kinderen die naar school gaan. Directeurs die gehandicapt zijn. Want ik hou van God. Hij brengt in waarde wat zoals mensen negeren. Want de mens heeft de geest van God. Als er iemand is die u kunt vrezen, is het persoon die u negeert. Maar u weet het niet. Respecteren wij de principes van het leven? Kinderen moeten gehoorzaam zijn aan hun ouders. Eerste bevel. Zodat u lang kunt leven hier op aarde. U bent zo rebels tegenover uw ouders en u denkt dat u lang zult leven. Het is het woord van God. Het zijn de principes van het woord. Vrouw, hou van uw man. Zoals Christus van de kerk heeft gehouden. En u zegt, uw vrouw is niet gehoorzaam. Maar de eerste vraag is, als u wilt dat ik doe wat u zegt, maar getuig u wel de liefde tegenover die vrouw? Dan zeggen ja. Dan zou ik zeggen, er is een probleem. Misschien is het buiten. Maar als u tegen mij zegt, nee. Dan zou ik zeggen, verander de manier hoe u van uw vrouw houdt. En de manier van gehoorzaamheid zou ook veranderen. En er zijn sommige mensen die zelfs een ketting van hun moeder verkocht, maar ze hebben het gegeven aan het man omdat ze zo erg van de man hielden. Een vriendje, een man van wie u houdt. Aimez-vous les uns les autres. Laten we van elkaar houden. Toi tu n'aimes pas. U houdt niet. Tu veux qu'on t'aime. En u wil dat u gehouden wordt. Celui qui sème le vent récolte la tempête. La vie est simple. C'est comme Het leven is simpel als een hallo. Wij maken het zelf moeilijk. Je rentre dans mon exemple. Dat ik terug ga in mijn voorbeeld. Mais j'aime toujours, notre bénédiction est toujours à Jésus. Qu'est-ce qu'on va gêner? Onze voorbeeld is altijd in Christus. Mais la Bible dit, De Bijbel zegt, quand Jésus est venu sur la terre, toen Jezus op aarde kwam, tout ce qu'il faisait, alles wat hij deed, les gouvernements n'étaient pas contents. De overheid was niet blij. Ils croyaient que Jésus était venu pour faire bien aimer la rébellion. Ze dachten dat Jezus rebels was. Il y avait ce qu'on appelait les conseils, l'assemblée. Ça dit qu'il les envoyait du gouvernement. Jésus aussi a créé son gouvernement, les apôtres. Jezus had ook zijn eigen overheid, de apostelen. Il dit, mais cet homme, tout ce qu'il fait comme c'est la politique. En het leek alsof het de politiek was. Ils ont envoyé le huissier pour l'arrêter. En ze stuurden mensen naar hem toe. Mais quand ils sont arrivés, maar toen ze waren aangekomen, et même le huissier vont écouter Jésus parler. Hun zelf luisterden naar hoe Jezus sprak. Ils disent non, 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 non. En ze zeiden nee. Ils vont rentrer auprès du chef. Ze gingen terug naar hun baas. Nous avons vu les types. Ze zeiden van, we hebben hem gezien. Et jamais un type. Maar nog nooit. Jamais un type n'a parlé comme ce type. Nog nooit heeft iemand zo gesproken als hem. C'est par là, je paragraphe. Het is daar wat ik wil zeggen. Quand Jésus parle dans ta vie, wanneer Jezus spreekt in uw leven, même si ta tante c'est pas, ook al spreekt een tante, elle n'égalera jamais la parole de Jésus. Ze zal nooit kunnen weghalen wat Jezus heeft uitgesproken over uw leven. Si Jésus a parlé dans ta vie, als Jezus heeft gesproken in uw leven, ook als zullen mensen over u praten, aucun groupe, geen enkele groep, même pas le diable, zoals in de vijand, kan weghalen wat Jezus heeft gezegd. Want niemand heeft gesproken zoals hem. Nous avons vraiment raison. Het wil zeggen, we hebben gelijk om ons te hechten aan Christus. Om alleen naar Christus te kijken. We zijn gezegend in hem. Niet alleen maar gezegend. Défenseur
Maar hij is onze verdediger. Médiateur. Notre intercesseur encore. Onze voorbeder. Il fait tout pour toi. Hij doet alles. Il t'a jamais laissé quelque chose de faire. Hij heeft u nooit iets laten doen. Qu'est-ce qu'on dit en néerlandais? Hij doet alles. Mais seulement d'être avec lui. Maar het is alleen om met hem samen te zijn. Soit tu ne respectes pas les principes. Of u respecteert de principes niet. Soit il y a un problème. Of er is een probleem. C'est le problème du cœur. Ça je Probleem van het hart. reviendrai après. Daar zal ik later op terugkomen. Tu verras une personne qui prie. U zult zien een persoon die Mais bidt, les dunes. die tiendes zet, offers. Il dit pasteur, je fais tout. En zegt vaas, ik doe alles. Je fais tout. Ik vast, ik doe alles. Les 3 gens disent ceci. Maar Je souhaite que tu prospères à tous égards. ik wil dat u voorspoedig bent in Comme alles. prospère l'état de ton âme. Hetzelfde als uw status Et van que uw tu sois en ziel. bonne santé. En dat u een goede gezondheid mag hebben. Tu prospères selon l'état de ton âme. U gaat vooruit volgens de status van uw ziel. C'est-à-dire que ton âme, Dat wil zeggen, uw là où il y a ziel, les sentiments, les émotions, waar emoties les is, caractères, gevoelens, karakters, compte beaucoup. het telt veel. Et Dieu regarde ça. En de Heer kijkt Il ne ernaar. regarde pas les paroles que tu fais. C'est pour En ça hij que kijkt les niet alleen naar de gens woorden sortent beaucoup die de u paroles dans la uitlegt. Er zijn prière. heel veel mensen die heel veel spreken tijdens hun gebed. Mais Dieu n'écoute pas. Maar de Heer luistert niet. Parce que l'état de ton âme est plus fort que les tombes de prière que tu fais. Want de status van uw ziel is toch groter dan hoe uw gebed is. La Bible dit, Proverbe, il dit, In ton Spreuken, cœur uw hart est la source de la bénédiction. is het bron van uw zegening. Tu pourrais qu'être béni selon l'état de ton âme. U wordt alleen gezegend hoe uw Dans le hart is. principe de la In de vie, principes van het tu leven dois tout faire moet u alles que doen tu aies un bon cœur. zodat u een goed hart kunt hebben. Ayons des bons cœurs. Laten we een goed hart hebben. Guys, déjà entendu témoignage de toi. Beaucoup Guys, de ik heb cœurs de sœurs ont été tranquillisés à cause de toi. C'est ainsi que nous, moi Gaïs, avec tous les autres anciens, nous te souhaitons que tu prospères à tous égards. Toyoki témoignage na yo. We hebben uw getuigenis gehoord dat de harten van heel veel rustig zijn geworden. Dan zijn wij ouderen gekomen en we zeggen, ga vooruit. Zoals uw hart is. Dat de Heer u alles geeft en dat u een goede gezondheid mag hebben en die ziek wordt. Dus ik heb begrepen dat mijn hart rekent tegenover God. Ce n'est pas le temps de prière. Het is niet hoe lang tijd u brengt in gebed. Nous devons chercher premièrement Christ. Maar we moeten eerst Christus Et nous zoeken. devons être comme lui, les imitateurs de Christ. Notre cœur doit paraître, doit être bien aimé, doit avoir les sentiments qui sont en Zijn Christ. zoals hem, zoals Christus. Alléluia. Amen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Amen. Abraham devait sortir d'abord. Abraham moest eruit. Mais Dieu va dire, Maar de Heer zegt, je changerai ton nom. ik zal uw naam Ton nom veranderen. ne sera pas Abraham. Uw naam zal niet Abraham zijn, maar Abraham. Il prend le ha de Yahweh. Hij nam de H van Yahweh Il met ça. en plaatste Dieu het. s'est associé avec Dus de l'humain. Heer heeft zichzelf samengebracht met hem. Dieu lui donne son identité. De Heer gaf hem een identiteit. Nous sommes des chrétiens. We zijn christenen. Abraham était serviteur. Abraham was een dienaar, Et toi, tu es enfant. maar je bent een kind. La Bible dit dans Ephésiens, autrefois on était ténèbres. De Heer zegt, op een dag waren we in het duister. On était éparpillés, égarés. We waren overal verloren. Maintenant nous sommes dans sa maison. Maar nu zijn we in zijn huis. Dans la maison de qui? In de huis van La wie? maison de l'Éternel. In de huis van de Heer. Nous sommes différents. We zijn C'est pour anders. ça que quand tu lis l'Ancien Testament, Dat wanneer je het Oude Testament il faut le leest, lire avec les lunettes du Nouveau Testament. dan moet je het lezen met een bril van het Nieuwe Testament. Pourquoi? Parce Waarom? que c'était quelque chose
l'ombre des choses à venir. Want er zijn dingen die zullen gebeuren in de toekomst. Nous sommes les enfants. Wij zijn de Nous sommes kinderen. dans son royaume. We zijn in zijn Nous koninkrijk. sommes appelés à être à We l'image de zijn Christ geroepen als zijn evenbeeld. et de respecter les principes. En geroepen om zijn principes te Mais qu'est-ce que dans les respecteren. principes de s'enrichir, on dit, avant tout ça? On a traité les problèmes du cœur. Excusez-moi, s'il vous plaît. C'est pour ça que nous devons bien aimer comprendre que le Dieu que nous servons, Daarom moeten we begrijpen, de Heer die wij dienen. c'est un Dieu qui nous aime beaucoup. En het is een God die heel veel van ons houdt. Il veut que bien aimé qu'on réussisse dans la vie. En hij wil dat wij slagen in het leven. Il ne cherche pas notre échec. En hij zoekt niet dat wij falen. Il cherche bien aimé que nous réussissons. Hij zoekt dat wij slagen in het leven. C'est pour cela que nous devons chercher à s'accrocher à lui. Vandaar dat we moeten zoeken om gehecht te zijn met hem. Nous ne pouvons pas vivre comme des païens. We kunnen niet leven zoals heidenen. Dans la vie, l'obéissance, bien aimé, Gehoorzaamheid in het leven is heel Abraham belangrijk. a obéi à Dieu. La Bible dit que Abraham non. was gehoorzaam en hij zei, Quand nous montons dans le verset 3, wanneer we gaan naar vers 3, il dit, je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. 4. Abraham partit comme l'Éternel lui avait dit. Il a obéi comme l'Éternel avait dit. Alléluia. Ça veut amen. dire que quand Dieu nous donne l'ordre, Dat wil zeggen, wanneer God ons een bevel nous geeft, devons accepter. we moeten accepteren. C'est alors que Dieu va faire de grandes choses. Het is daar waar de Heer grote dingen zal doen in onze levens. Vous verrez réellement que We zullen zien, ces bénédictions, c'est quelque chose qui n'est pas seulement matériel, c'est une parole. C'est une de parole que Dieu zegen dit is ook devant nous. een woord die God Là, on voit qu'il y a uitspreekt. des principes. Prenez un peu Deutéronome chapitre 28. Deuteronomium hoofdstuk 28. Parce que dans la première des choses, dans le premier principe, c'est de changer la position. Dieu va Want de changer. eerste principe is om de positie Il te a changé veranderen. Abraham la position. Il a Hij fait heeft de quitter de positie son van peuple, de Abraham sa nation. veranderd. Et c'est alors que tu vas commencer à voir que les choses vont changer. Het is daar waar u zult begrijpen dat dingen aan het veranderen Deutéronome zijn. chapitre 28. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je prescris aujourd'hui, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité. Quand tu obéis déjà à la parole que Dieu a dit, Wanneer u abandonnez gehoorzaam l'impudicité. aan het woord dat God Obéissez uitspreekt, aux serviteurs de Dieu. dat u de dienaren Aimez vos gehoorzaam, femmes. dat we moeten houden van onze vrouwen. Et quand nous obéissons déjà à cela, la Wanneer Bible wij dit, gehoorzaam zijn, de Bijbel Dieu zegt, va commencer à nous donner la supériorité sur toutes les nations de la terre. C'est-à-dire que par l'obéissance, dus door c'est la clé de gehoorzaamheid beaucoup de choses. is de sleutel van Mais alles. souvent, nous ne sommes pas obéissants, tous obéissants. Maar vaak zijn we niet gehoorzaam. Toto Sagaten Ecclesia, Toto We Sagaten luisteren niet Sala, overal waar we zijn, zoals op werk. mais Tolito Papa la Mandeona. We willen gezegend zijn. C'est ça qui est le problème. En dat is het probleem. Verset 2. Vers 2. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi, qui seront ton partage lorsque tu obéis à Dieu. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu, tu seras comment? Ici, maintenant, Dieu veut montrer qu'il Hier n'y wil a pas God des laten endroits que zien, Dieu ne peut pas te bénir. er zijn geen plekken waar de Heer u niet kan Joseph, même zegenen. dans la prison, moi, Dieu, je peux te chercher, te Zoals bénir. Jozef in de gevangenis, ik kan komen en u zoeken en Tu seras bevrijden. béni dans la vie, Je zult gezegend zijn tu in seras het béni dans leven, le champ, même dans Katebilan. En zoals d'autres in het termes, veld. même si tu deviens cultivateur, moi, je bénirai cela. Dus ik zal u zegenen. Vous comprenez? Begrijpen wij dat? Allons-y. Le fruit de tes entrailles, même banane. Zoals uw kinderen. C'est pour ça que David va dire ceci. Daarom zegt David, J'étais jeune, ik was jong, j'ai vu. ik ben ouder Je geworden. n'ai jamais vu En ik heb nooit gezien un juste een juiste persoon abandonné. achtergelaten zijn. Il dit, ni sa propriété mangeait son père. Même ses enfants Zoals zijn kinderen
Ils ne vont pas mendier. Ze zullen niets ontbreken. Parce que ce sont les fruits des entrailles. Want zijn de kinderen. Ils seront bénis. Il dit les fruits de ton sol, même ce que tu peux s'aimer. Zoals wat u zult zaaien. Même l'offrande. Zoals u offert. Beaucoup de gens donnent. Heel veel mensen geven. Mais lorsqu'ils ne sont pas obéissants Maar wanneer ze niet gehoorzaam à d'autres principes de la parole de Dieu, in andere principes van God, Dieu n'est pas là. is de Heer daar niet. Le fruit de tes troupeaux, les porcs de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront bénies. Alles zal gezegend zijn. Ta corbeille, dus als uw mond. ta iche seront bénies. Nous ne serons pas bons. Alles zal gezegend zijn. We kunnen zien dat iemand misschien ontbreekt en niks heeft. Een heidene die wel zijn werk doet en wordt wel gezegend. En je stelt jezelf af van waarom hij of zij. Misschien gehoorzaamt hij bepaalde principes. Hij zaait mais en oogst mais. Maar u wilt niks gehoorzamen. Wat u alleen gehoorzaamd is, vasten, dat uw lichaam gaat sterven. Niet als we zeggen geven, u zegt nee, dat doe ik niet. Laat u vergeven, nee, ik kan het niet. Dus u doodt door een mens die u slecht heeft aangedaan. U blokkeert uzelf door een persoon die u zich aangedaan in het verleden. Ik weet niet. Ik zeg altijd God dank u wel. Vandaag bad ik en ik zei God. Er is sommige dingen ik heb vergeven. Maar de ik van in de jaren 85 zou niet kunnen vergeven. Ik was iemand die altijd ruzie zocht. Om plezier te hebben moet ik vechten. Ik ben iemand van instrumenten. Ik heb fles nodig, stenen nodig. Als ik u pijn doe, dan ben ik rustig. Begrijpen wij die geest, die slechte geest die ik had? Maar toen ik de Heer heb ontmoet. Ik was aan het vasten, ik was in gebed. Hij heeft mij gewoon veranderd. Het is God die mij heeft veranderd. Het is niet ik, maar God en mezelf. Begrijpen we dat? Want we hebben hem alleen nodig. De persoon Christus. Alors ne laisse pas une minute à une personne dus laat niet een minuut voor een persoon die wilt afleiden. Dieu voit tout dans nos cœurs. Want de Heer ziet alles in onze harten. Tu seras béni dans ton arrivée. Et tu seras béni dans ton départ. Ça veut dire que même quand tu voyages. Dus zelfs wanneer u vertrekt naar ergens, naar een land, de Heer is met u. U komt daar aan, de Heer is met u. Hij controleert alles. Bij uw vertrek, de Heer is met u. Want u bent gehoorzaam. Geliefde luister. Hoe kunnen we Gods wil kennen als we niet komen in gebed? Als ik kijk naar gebed van door de week. Ik zeg, God is uw kerk. Je ne veux pas agir étant qu'un être humain. Ik wil niet reageren als een mens. Mais c'est pour ton bien. Maar het is voor uw eigen bestwil. Pierre-Etienne, tu veux aller plus loin dans le ministère, il faut venir écouter les enseignements. U moet onderwijzingen volgen, horen. Pour aller plus loin, il faut écouter les enseignements. Veel luisteren. Il faut venir à la prière. U moet komen in gebed, naar gebed. We zijn bereid om onze kinderen ergens af te laten om naar feest te gaan, maar wanneer het gaat om gebed, hebben we altijd excuses. Als ik kijk naar het leven van alle moeders, ze hebben allemaal heel veel meegemaakt in het leven. Plezier, allerlei dingen. Want ze kunnen zeggen, ik ben oud genoeg, ik kan gewoon slapen, ik hoef niet te bidden. Ik kan gewoon slapen.
Ils se donnent au Seigneur. Maar waarom geven ze hunzelf naar de Heer? Babi e mo bengi mama ipsanga na bitela na so na vie pena eza ndenge ni oyo kata expérience à vie na sepela nzamba benga pe ba vrai joe na kata ministère zoba paso benga ita ba to ba ima kanto ba keno Als je riep mensen die niks wisten, nzamba mwa bengi pina mobali moko buye maar de Heer riep iemand, hij is ook mooi en dient de Heer. Mooie vrouw die in de Heer dient, gaat die naar de bar, ze steelt niet, ze doet niks. Maar u kijkt zelf, ze is mooier dan mij, maar zij doet het niet. Waarom moet ik het dan ook doen? Wel doen. Die persoon is mooier dan mij, maar ik vrees de Heer, maar waarom doe ik al die slechte dingen? Zo'n jong persoon die de Heer dient. Kijk hoe mensen praten. Ze zijn begonnen met die dingen. Als hij valt, zullen we die persoon laten opstaan. Maar het slechte is, als hij achterlaat en alleen blijft doorgaan in zonde. Het is heel erg soms wanneer ik spreek. Want wie kan de vinger opsteken en zeggen dat hij geen zonde heeft? Zijn er bisschoppen hier? Steek uw hand omhoog en zeg, omdat ik altijd bid, ik ben perfect. Het is alleen Gods liefde. Als u uw vinger opsteekt, dan bent u iemand die liegt. Job begon te discussiëren met God. Ik heb niet gezondigd. De Heer zegt, u wilt met mij discussiëren? Job was zeker, want hij rekende op zijn offers. Elke keer wanneer zijn kinderen bijeenkwamen, Job gaf offers. De Heer is zien van mens blijft mens. U weet niet. Zoals het water niet zo druk is. God is zelf. Kijk alleen hoe het water stroomt. Er is een limiet. Als God een limiet plaatst. Niet zo kijk naar de realiteit van, oh, deze kon zinken, maar sinds het begonnen is, is alleen één keer gebeurd. Het verdrinkt niet. Dieu a créé le ciel, les Hollandais ont créé l'Hollande. Si c'est vrai, j'ai dit, mais non, attention. Il doit demander pardon à Dieu. Ze moeten vergiffenis vragen aan God. Qu'est-ce qu'ils ont fait quand la ville là sur la Friesland, qu'est-ce qu'ils ont fait? Wat hadden ze gedaan? Ce n'est pas les ducs qui protègent l'Hollande. Het zijn niet de dijken die ze hebben gebouwd die het Nederland zal beschermen. Mais c'est Dieu qui protège. Maar het is God die beschermt. Et ça moteur l'avion, comment on appelle ça? Les réacteurs, hein? Qui protègent l'avion là? Non, c'est Dieu. Het is van het vliegtuig, maar het is God hemzelf. Je gaat werk zoeken, die persoon is slimmer dan mij, die heeft mij gekozen. U heeft gezien alle kwaliteiten. Ik ben misschien beter slim, maar heeft meer kwaliteiten. Hij heeft God. Het is God die dat bijvoegt. U kijkt naar uzelf en zegt, nee, hij is beter op zijn weet. Dat de persoon beter is. Alles is door middel van genade. Oui, ja. Parce que la prière donne l'onction. Alléluia. Mais la mensen gaan vasten voor het huwelijk hebben niet ontvangen. Het is alleen genade. Ik zal niet hoogmoedig worden. Want als de Heer met de persoon is, en zal ze zijn vijanden nemen, zullen u zelfs dienen. Laten we respecteren. Als de Heer zegt dat we onze positie moeten veranderen, Abraham accepteerde zijn positie en zei, ga uit uw stad.
Parce que Dieu connaissait là où il disait ça va être déjà quitter mon balouana, quitter ma misala, si les gens ont persisté, alors tu sais que ça te met dans le péché. Nog steeds doorgaan met die persoon. Quitter caractère wana. En zij laat die karakter Ça ne fait pas de bien. Het is niet goed. Dieu a provoqué même que il donnait les révélations à Joseph. De Heer gaf zelfs openbaringen aan Jozef. Maar zij in deze omgeving gaat het niet lukken. De Heer heeft ervoor gezorgd dat hij verkocht werd. Ik wil laten stoppen. Ze hebben hem niet gedood, ze hebben hem niet geplaatst. Toen ze weggingen, toen werd hij verkocht. Als een persoon die wil stoppen voor die zegen en de Heer kan die persoon niet vinden. De Heer weet waarom hij verkocht wordt. En er sommige dingen dat u uit de plek gaat. C'est Dieu qui a voulu que tu la quittes parce qu'il empêche ta bénédiction. Si vous comprenez, begrijpen we dat? Tu ne feras pas d'effort. U zult het niet met uw eigen kracht doen. Et c'est comme ça la vie. En zo is het leven. C'était dans la volonté du Père. Is in de wil van de Vader. Dieu a rencontré la femme samaritaine. God ontmoette de Samaritaanse vrouw. Hein? Il commence à lui dire que non, donne-moi de l'eau. En begon te zeggen, geef mij water. Nzamba qui n'a pas changé, a changé vie naïe. De Heer wil haar veranderen. Maar de Heer vroeg aan haar water. En zei, roep mij jouw man. Et voit qu'elle vivait dans les désordres sexuels. Dus we konden zien dat ze in wanorde leefde. Zij zag zelf ook van, ik kan ook niet meer. Die vrouw zei, nee, dit persoon is iemand anders. De Heer kan met veel vragen komen, omdat hij een doel heeft om uw leven te veranderen. Maar u moet begrijpen hoe God werkt. Soms, tu ne veux pas que les choses changent. U wil niet dat dingen veranderen. Le changement fait du mal. Want verandering doet pijn. Personne n'est content du changement. Niemand houdt van verandering. Même quand on fait les changements de la monnaie. Zelfs wanneer we. Il y a des riches qui deviennent pauvres. Il y a d'autres gens qui deviennent riches. Er zijn sommige mensen die rijk worden, armer worden. En zo is het in het leven. Personne n'a jamais été content au changement. Niemand is blij om te veranderen. Mais je dis toujours à Dieu. Maar ik zeg altijd tegen God. Als die verandering voor uw wil is, ook als het mij laat huilen, doe het. Alléluia. Alléluia. Deuxième point, le principe, c'est la foi. Tweede punt van principe is geloof. Abraham had geloof. Oh, la foi vient de ce qu'on entend. Want geloof komt van wat wij horen. En van wat wij horen komt van het woord van God. Maar u luistert. U houdt niet van onderwijzingen. Geliefd, het woord van God zegent ons. En zegent ons la manière que vous parole, vous écoutez cette parole, ça vous sanctifie aussi. Het maakt ons schoon. Ça vous sanctifie. Het maakt ons schoon. Als we zeggen dat de Heer reinigt ons en zegt mijn woord zal u puur maken. Alléluia. Ça veut dire que le deuxième principe de la parole de la bénédiction, c'est la foi. Dus is geloof. Quand tu n'as pas la foi, als u geen geloof tu ne peux rien avoir. Kunt u ook niks ontvangen. Qu'Abraham a parti sans se poser des questions lui-même, bien-aimé. Il a crié seulement. Hij geloofde alleen in God. Et c'est ça que je parle, la foi agissante, audacieuse, qui nous pousse à obéir aveuglément. Tu n'as pas vu. U heeft niks gezien. Maar je gelooft. U heeft het nog het enige ding over. Wij moeten het geven. Het doet u pijn. De Heer geeft ons dingen die wij niet hebben. Hij geeft, ik ben niet blij. Hij zegt, ik moet teruggeven. En wat blijkt hoe iemand sprak en zei. Op het moment dat er geen water was in Israël. Maar Eli wil de tempel van de Heer vernieuwen. Hij zei, kom met water zodat we die kunnen strooien. Halleluja. Hoe kunt u op de tijd van Christus ons water vragen? Maar Eli zegt, kom er mee. Het water die wij zoeken in de bossen. En u zegt, wil om het weer over te gieten. Dan moet u geloof hebben.
Weet de paas niet dat het een crisis is? We moeten die water gebruiken op het moment dat er geen water is. Isaac moest terug naar God. Terwijl hij moeilijk Isaac had gekregen. Abraham a Benjamin, Jacob plutôt. Benjamin a kanisa la souci à Joseph. Hij dacht dat hij de mais ban ma que le papa tout le monde alors que les choses Benjamin qui était au gaat. Nini. Jacob abi a utskalate. Abi Jacob abi mais maar Jacob zei, wat is het probleem die ik nu zie? Ik heb al Jozef verloren en nu ook Benjamin. Papa, maar kijk, uw kinderen die daar zijn. Maar ze weten als hij Benjamin bevrijdt, dan gaat hij niet meer kunnen zien. De dingen die u pijn doen. Maar de Heer wil dat hij heeft heel lang geleden niet meer gelachen. Als je 10.000 kent u la possibilité er is een mogelijkheid om die ver van u zijn. Het is alleen omdat we geen geloof hebben. Want ik had dat niet meer wegrennen van mij. De Heer die wij toen hij Benjamin had achtergelaten, Joseph a dit que non, ga hem halen. que ton fils vit encore. Zeiden, uw zoon leeft nog steeds. Uw huwelijk is er nog steeds. Uw kinderen zijn er nog steeds. Mais problème est un problème avec principe. Est-ce que tout ça va principe? Behoorzaamt u de principes? Moi-même je me suis dit, dus ik zeg mezelf, u betaalt en u zegt, want we doen het altijd op het einde. En dat op mijn tijd dat de Heer het voor mij doet voordat ik het doe. Want als ik het doe, dan is het van, ik ga geen offer meer geven. Kerk van de zaal, geld van de zaal. Dat heb ik begrepen wanneer u geeft. De Heer zal dus een bepaalde en dat we onze eigen wil vooruit zetten. Maar we moeten de Heer plaatsen als onze eerste principe. Ça c'est qu'on appelle la foi agissant à cause de l'aveugle. Dat wil zeggen als wij blind zijn. Au fond déjà c'est mais tout ça vous allez passer. Oui mais tout vous venez là moi. Na sali on a pour ça la parce que ça va y doen want de Heer weet het. Het is niet makkelijk. Maar kijk wat deze mensen hebben gedaan om te slagen. Een persoon die heel veel apart zet. Ik heb heel veel mensen die hebben gehad. Een persoon die apart zet. Maar hoe zal die armoede kennen? De Heer laat zien aan de want daar als u veel maakt, komt u rijk. Maar hier een persoon die veel apart zonder te praten, is het veel apart. In een andere term wordt arm, want dat geld niet als een waarde. Maar wat u geeft, u bent het aan bewaren in een hemelse bank. Want de Heer is een capaciteit om u verder te brengen. Alléluia. Bien aimé, je sais que c'est pas facile. Ik weet het is niet makkelijk. La foi agissante. Amen. Dans l'Abraham vraiment. Genèse chapitre 1 de 22. Ah maman, je suis à 5 minutes, 10 minutes, pas de bonheur. Genèse chapitre 22 1 à 13. Mais ton temps attendant. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Il lui dit, Abraham, et il lui répondit, mais voici. Dieu dit, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac. Va-t'en au pays. Voilà Ismaël Azaki déjà. Il dit, celui qui te aime. Je vais te faire ça de l'ordre. Même quand tu fais ça de l'amba, ça te fait ça de Amen. Ik ging naar Afrika.
Ik had kleren gekocht voor een feest die we hadden. Toen ik het aantrok, iedereen zei, oh wat mooi. Maar mijn broeder, pastor, ik gaf het. Maar wat hij had aangetrokken bij het feest, nee, ik geef het hem. Op dat moment is hij mijn broertje, maar het is een dienaar die ik zie. Soms zoeken we heel ver. Maar het is iemand die een dienaar van God is. Ik heb hem gegeven. Hij heeft voor mij gebeden. Ik heb gebed nodig. Alles wat ik nieuw heb gedaan, ik heb talent gegeven. Waarom? Want ik was zo hard. De evangelist ging iets oud te geven, maar iets wat mij pijn doet om weg te geven. Vind ik moeilijk. De persoon van wie u houdt. Ngai nalukaka bapamboli mpo na bapasteur basala nzambe te ngai eza so moto amonika sepele eloko lebiso pasteur azwanga bizwa pourquoi mutu nyonso alobika nzambe apambola yo nzambe ayoki ndenge olobaka baloka yo soki maladition eyokamaka malobo mpe epambolisa nini. Dan kunnen de woorden van zegeningen ook gehoord worden. Alléluia. Tango so okende ba vrai gêne, non? Qu'est-ce que le vrai gêne? Oh? Qu'est-ce que le vrai gêne? Maar principe ben la vie toujours er zijn heel veel principes in het leven. Wij vasten, maar we zijn heel egoïstisch. Mais Isaïe 58. Die liefde is er niet meer. Er is een pastor die aan vasten is voor 40 dagen. In de kerk is iemand die $100 mist om zijn zaak te openen. Verset 2. Comme une nation qui aura pratiqué la justice, il n'aura pas abandonné la loi de Dieu. Est-ce que c'est 38 verset? Cherche là où on commence. Sur le vrai gêne. Voici, verset 6. Voici le gêne auquel je prends plaisir. Détacher les chaînes de la méchanceté. We weggaan bij al het slechte dingen. Hoeveel mensen laten wegblijven uit de kerk, dat is slecht. Laat al die dingen weg. Je bent heel onbeschoft. Ze zeggen laten we dat achterlaten. Dénouer le lieu de la servitude. Alléluia. Renvoie libre les opprimés. Ça veut dire que comment on peut dire ça dans le propre? Er zijn sommige mensen die zeggen, die persoon kan je nooit vergeven, maar die persoon moet juist bevrijding in hart. Et qu'il rompe toute espèce de joug. Oh, nous sert. Il y a joug. Hein? Je wil dat hij heel veel lasten heeft. En die ligt zoveel. Dat we onze brood moeten delen met mensen die honger hebben. We zijn in Europa, maar wanneer we de deurbel horen, zetten we het gas op 1. Zoals eten wilt u niet geven, of delen. Als je de persoon begint te praten en u begint honger te krijgen. Comme ça, lui, on a eu beau gérer déplacement. Après la maison, malgré sans asile. Comme si la femme dit qu'elle a bouti dans le temps, comme on dit pour avoir. Op een dag zat ik la femme d'abouille. Kring, en de deur ging
12 uur s'nachts. Ik was op bed. En ik zei zo laat in de nacht. En ik zie haar bijna nooit meer. Laat haar naar binnen komen. Ik ging naar binnen. Ik zei, wat is er? Ze ging met mij praten. Ik zei, laten we bidden. Ga slapen, morgen zullen wij praten. We gingen slapen. En de volgende dag sprak ik met haar. Ik zei, zo en zo moet je doen. Want ze had geen bescherming op dat moment. Ik kan zeggen, oh, ze komt toch niet meer naar de kerk, laten we de lichten uitlaten. Maar ik keek daar niet naar. Als u een naaktpersoon ziet, bescherm die persoon. Ga niet wegrennen van die persoon. Om te doen alsof die persoon te vermijden, is niet goed. Alléluia. Oui. Alors, ta lumière prendra comme l'oreille. Er zijn sommige dingen zijn gewoon principes die worden te respecteren. U moet zien, u heeft 40 dagen gevast. U heeft een vijand. U ziet iemand die niks heeft, die wil niks geven. Is de Heer dan blij met u? Is de Heer dan blij met u? Is de Heer dan blij met u? Alléluia. Est-ce que Nzamba akosepela na yo? Zal de Heer blij zijn met u? Tala jeune nga na plaisir. Jeune nous sommes qui la remise avantage dans les amis. Ça nous renforce spirituellement tout simplement. Wanneer we vasten, het geeft ons kracht in het geest. En het helpt ook met ons gezondheid. Les médecins m'ont démontré ça. Amen. Mais et ça la katuna ils ont brisé yo penza breed. Ils ont crucifié benda nous autres. Die lichaam aan het kruisen. Daarom, mensen die veel vasten, als die persoon goed vast, je zult zien, van plezier houdt die persoon niet veel van. Het is om u te helpen. Het geeft u kracht. Alléluia. On n'est pas pressé. Le mercredi, on va continuer. Woensdag zullen wij verder gaan. On va prendre le troisième sur l'obéissance totale à la parole de Dieu. L'obéissance totale à la parole de Dieu. Gehoorzaamheid in het totaal. Alléluia. Vous savez que c'est très important. Het is heel belangrijk in het leven. De principe. Moet er principes zijn. C'est la sémence. Een ander principe is zaaien. Je zult zien in onze kerken, voordat we moeten geven, moeten we Bijbelversen gaan zoeken om te kijken, wat kunnen mensen geven. Als een vrouw een cadeau wil van zijn man. Een keer mijn geestelijke vader zei, en ik vroeg, wat is er eigenlijk aan de hand? Ik wil niet meer, wat is er? De man zei, ik wil altijd doen dit, doe dat, maar ze wil het nooit doen. En hij zei, als hij alleen van me houdt om schoon te maken, dan moeten we het laten. Ik wil dat hij eerst van mij houdt. Toen de pastor zei, en de pastor hoorde en zij zei van, ze heeft gelijk. Ik accepteer in mijn werk om te zeggen, maar ze zei, niet alleen om dingen eerst te doen. De pastor gaat niet van zijn vrouw houden om eerst schoon te maken of hij moet niet van haar houden hoe ze is en om haar te helpen. Si je commence à vous aimer que non, parce que tu vois une offrande à ce moment. Eerst van jullie begint te houden dat je met God komt. Mijn liefde is alleen berekend door middel van zijn geld die hij geeft, maar niet de zijn waarde. Ik hou niet van die persoon die werkt, maar ik hou van die persoon, want die
gehoorzaamt. Begrijpen wij dat? Et c'est ça qui est important. En dat is heel belangrijk, geliefde. De pastor zei tegen deze vrouw: je kunt niet die persoon verplichten. Hou eerst van elkaar. En daarna helpen. Kun je applaudisseren voor je God? Het gebed dat ik vandaag zal doen, dat u accepteert en dat de Heer een zegening kan losbrengen. Amen. En dat u dat geld dat vreugde weer de Heer kijkt niet naar leven. Abraham was heel oud, 75 jaar. Hebben jullie al een rijke profeet van 25 jaar? Dus ik zeg, de Heer kan het laten we opstaan en bidden. We hebben weinig tijd om nog te bidden. Nzambe edenga na vie. Ik wil dat je zegt, God help mij in mijn leven. Dat ik u gehoorzaam. Nzambe edenga. Zeggen, Heer, help mij. Nzambe songa ngai nzambe na tabora selo principe. Help mij dat ik kan lopen volgens uw principes. We bidden in de naam van Jezus. Dieu lui est mon Seigneur, aide-nous. Hij moet helpen. Nous voulons, Seigneur, faire accepter et obéir à tes principes. Toi qui es le Dieu glorieux, le Dieu véritable. Disons merci pour les principes de ta vie que tu as donné. Nous voulons, Seigneur, de Dieu, pardonne-nous là où nous avons failli, en acte, en parole, en comportement. C'est à toi que nous rendons l'honneur et l'hommage à toi, Seigneur. Béni soit ton Seigneur, ô Dieu de gloire. Voilà, tu es la force. Oh Dieu, on était fatigué de la vie. Mais nous avons compris, celui qui apporte la force, c'est toi. Celui qui fait de nous, c'est de flammes de feu, c'est toi. Oui, na tomba de Nzambe, tozoki na samba kolona yo. Nzambe alola yo kabiso. Bimonisa Yesu. Oh Yesu. Yahweh. Okokisi na bilaka ezali yo Nzambe. Mepesa biso makasi ya kotosa makambo na yo Nzambe. On a besoin de voir ta main. Oh Jésus. Oui, il accomplit ses promesses. Ça doit matérialiser dans ta vie. Cette honte ne restera pas toujours. Le malin est comme le sang m'a retenu en sort. Il a connu mon conquista. Que l'honneur à toi, que Dieu le seul véritable Dieu. Alléluia.
toi, bien-aimé, comme il est avec toi cette année. Il fait au-delà de nos forces. Et c'est lui qui est le restaurateur des âmes. Dites à Dieu, avec mes faiblesses, mais je te demande, Père, que tu me laves dans mon cœur, que je sois dur, éloigne les inquiétudes dans mon cœur. C'est le logo avec inquiétude dans mon cœur. Zambé la ligina zana kondima. Yono pesa kamakasi. Yono restauranga. Yono pambolanga. Yono elevaka. Fotema nanga zela liboso na yo. Papa, na mikami liboso na yo. Mona nga na poko lelo nza. Oh Yesu. Mawa na yo. Leuna la kata. Na kombo na Yesu. Lève tes mains là où tu es. Verhef je handen daar waar je bent. Nzambe. Vader. Ik sta als uw profeet voor dit volk. Er is veel. Wij zochten eerst dingen van de wereld. Maar wij hebben begrepen dat wij u moesten vinden. Dat wij onze ogen mogen fixeren naar u. Dat wij alleen naar u mogen kijken. Dat is waarom, Vader. Haal al onze schande. Het schande van vrijgezellendheid. Het schande van onvruchtbaar zijn. Schande van schande van dans le nom de Jésus. In de naam van Jezus. Et que les bisika bikauka. Dat het weg mag gaan van ons. Seigneur Jésus. Vader God. Laat uw zegen dat u heeft gezegd in Efeze. Et se matérialiser. Het mag materialiseren. Na vie à peuple. In het leven van uw volk. Seigneur en première position. Waar wij uw woord zullen zetten op eerste positie. Laten wij in elk zegenen. Denk aan hen allen. In elke offer die zij hebben gegeven. Dat het hier is. Dat ze geld geven van de zaal. Dat ze hun tiendes geven. Dat de hemelen mogen openen. Ik spreek als uw profeet. Dat ze niks mogen missen. Haal het ziekte weg uit hun familie. Dat de dood ver van hun mag zijn. Doet, Vader, dat u mag troosten elk hart. Vader, u geeft u geeft lang leven. U geeft zegen. Dat geld in ons midden mag zijn. U heeft gezegd dat wonderen ook deel zijn. Ik declareer, Vader, dat daar waar ze nee zeggen, dat ze ja zeggen. Over waar zeggen dat het niet zal gebeuren. Dat u zegt ja. Ik verbreek elke vorm van ziekte, van kanker. Dat is verdriet in hun leven. Dat alles wat gebeurt niet voor hun nog doen. Ik declareer dat ze niet zullen sterven. Hij zal leven. En hij zal getuigen uw naam. Deze namiddag, Vader. In elke vreugde in mijn hart. Laat elke hand dat opgeheven is. Dat zij gezegend mogen zijn. Dat uw olie in hun handen kunnen vallen. Overal op elke lichaam dat ze pijn hebben, dat het zal genezen. Elke geld die ze hebben, dat het zal genezen. Ik jaag weg elke armoede in de naam van Jezus. Laisse que ta gloire dat uw glorie in hun leven mag zijn. In de naam van Jezus. Applaudisseren.